Een hele goede morgen. Goedemorgen. Jordi gaat lekker naar schooltje. Trouwens, welkom bij nieuwe Ups and Down. Jordi gaat lekker naar school. We moeten opschieten. Ja, veel plezier. Mama kus. Veel plezier. Mama ook een kus. Veel plezier, Jordi. Hi. Was jij ook alweer wakker? Hij heeft al een fles gehad. En Liam ook, heeft ook een flesje gehad. Ja, ja. Kijk eens wat mama heeft neergezet. Eén balletje heeft Joef kapot gebeten. Maar ik heb hem even weggehaald om te kijken wat hij er nou mee doet. Wij zijn even naar de IKEA geweest. We hebben een bedje gekocht voor Sam. En ik ben ondertussen Liam eten aan het geven. En we hebben ook nog twee stoeltjes gehaald voor buiten. Zodat de kindjes lekker in de stoel kunnen zitten. Zodat we niet een keer de stoel naar buiten hoeven te doen voor Liam en voor Sam in de toekomst. Want ja, die gaat binnenkort ook natuurlijk naar een stoeltje toe. Maar dan hebben we die alvast, want we hebben geen zin om iedere keer weer opnieuw naar de IKEA te moeten. Heb je nog in je mond? Dus zo geef ik hem nou de hele tijd zijn fruitje. Niels is even alles aan het inlaaien. En ik ben mij aan het concentreren dat hij zijn eten even binnenkrijgt. Nou, dit wordt gewoon een eetvlog. Ik heb net bij de vishandel of vis, weet ik, de viswinkel. Kibbeling gehaald. En Liam die krijgt nu voor het eerst kibbeling. Lekker hè jongen. Ik heb net al een stukje gehad. Met sausje natuurlijk. We hebben ravigot saus hè. Goed kouwen hè. Heel goed kouwen. Lekker. Vindt hij lekker, jongen. Er zit hier een vishandel in Den Bosch, Tom's Vishandel. En ja, ik vind de kibbeling van hun alleen maar lekker. Iedereen heeft natuurlijk zo zijn eigen voorkeuren. En Niels wil altijd een broodje Hollandse Nieuwe, of hoe je dat ook noemt, haring. Wil hij altijd van hem. Dus die heb ik ook meegebracht voor Niels. Weer nog een stukje. Ja, van de Helftheuvel is ook goed, maar daar komen we eigenlijk vrijwel nooit. En deze is het dichtste bij ons. Eet zo lekker. Happen. Bijten, hè? Goed bijten. Oh, nom. Wij waren toen Jordi net geboren was, werden we gewaarschuwd door de logopedie, de kinderarts, dat allemaal. Ja, kinderen met Down of baby's met Down, kinderen met Down, steken heel vaak hun tong buitenboord. Dus ja, die tong blijft daar buiten hangen. Dat ze daar even vertellen dat een gewoon kind dat meer doet dan mijn eigen kind met Down syndroom. Hey. Steekt echt veel zijn tong buiten boord. Liam ook trouwens hoor. Maar hij. Hij zit de hele dag. Het doet een beetje pijn. Zo. Ik weet wat je dan moet doen. Onze knappe vent is weer thuis. Hij had heel goed gedaan op school. Ja hè. Hij had heel goed gewerkt op school en gelopen.
en met andere kindjes gespeeld. Nou ja, spelen. Niet echt, maar oké. Heb je goed gedaan, hè? En dan gaat hij lekker wat drinken en Boomba kijken. Ik heb eten gemaakt. We eten boontjes, aardappels en een stukje slaving, schele mus. Ik noem het altijd schele mus, dus dan weet Niels ook gelijk wat we eten. Maar dit is het bord van Liam en het bord van Jordi. Ja, je ziet beduidend verschil, maar Jordi heeft de laatste tijd weer last van zijn darmen. Dus ik moet het gewoon beter malen voor hem. Dit is van Liam. En dit is van Jordi. Het is precies hetzelfde, maar dan gemalen en ongemalen. Ik heb net met alle kindjes gedoucht. Dus ze zijn allemaal weer frips en fruitig. Kleine Spiderman is nu zijn flesje aan het drinken. En Liam die is nu net naar bedje toe. Ze zijn mooie huiden, maar ik kan nu niet opstaan. Omdat ja, dan drinkt hij zijn fles niet op. Dus ja, Niels komt zo weer naar beneden. Maar voor nu eventjes nog lekker krullen met jou. Ze hebben allemaal hun eigen mama tijd nodig, hè. We hebben jullie net nog moeten helpen met poepen. En Sam blijft maar huilen. De buikkrampjes, hè, jongen. Ja. Dus mama die ligt nu even met hem op de bank. Nou, Jordi die krijgt steeds meer last van zijn buik. Kindjes die slapen volgens mij wel. Niels die geven de deur aan de mollen op mijn verzoek. Want ik wil iets met die deur gaan doen. Jullie gaan nog wel zien wat, maar voor nu is hij even het glas eruit aan het halen. Ik wil iets moois maken. Niels die is een tijdje geleden een project gestart. Zoals jullie weten, wij hebben nu een afdak van zonnepanelen. En Niels heeft het zo goed als af, zo mag ik het wel zeggen, toch? Ja. Want nu hebben we licht. Overdag opwekken kunnen we 's avonds opmaken. Yes. Then there was light. Nou, hij heeft het dus gemaakt. En ja, handig, zo'n man. Je kan bijna niet met John Williams bellen. Nee, bijna niet meer. Ik kan het nog steeds, hè? Want ik heb ook nog steeds een zolder, hè? Ja. Ja. En beneden is ook nog niet alles af? Nee, maar het is al, als je die programma's kijkt... Ja, wij hebben het wel goed leefbaar, dan wel. Ja. Ja. Nee, maar... Dan mag je niet blijven. Wie hebben light? En die zijn in 2 maanden bezig, hè? Nee, dat klopt. Wij zijn, in principe gaat het nog wel snel. Alhoewel ik mijn eigen er af en toe wel aan irriteer. Maar goed, hè? We zijn ermee bezig. Oh ja, we hebben trouwens ook een vliegenlamp. Die doet iedere zoveel tijd... En dan roep ik hier... Die, bitch! Die! Oh ja, en de afspraak is dat ik hem niet schoonmaak. Want Niels doet hem schoonmaken, ik niet. Wat? Het crematorium. Ja, ons crematorium, ja. Die maak ik echt niet schoon. Ik krijg nu al de kriebels van. Je hoeft er alleen maar een bakje leeg te maken. Ja, maar wat zit er nog in? Ja, hoe krijg je dat schoon dan? Stofzuiger, denk ik. Moet je helemaal uit elkaar halen? Weet ik niet. Moet je maar opzoeken. Dat is jouw pakje aan. Een hele goede morgen. Niels die is weer werken. Ik ben Sammy de fles aan het geven. Jordi heeft net zijn fles op. En die is nu eventjes aan het etteren of zo. Weet ik het wat hij aan het doen is. Liam die zit in de box te spelen en ik moet dadelijk eventjes als een gek Jordi zijn bed verschonen, want hij was doorgelekt. En hij vond dat zo verschrikkelijk. Hij vindt dat zo verschrikkelijk dat hij doorlekt en ja, hij kan er gewoon niks aan doen. Het is gewoon zo. Ook zijn kontje is hartstikke kapot. De vellen hangen er eigenlijk een beetje aan, om het even zo te zeggen. Dus ik ga daar even washandjes op neerleggen. Met water. Er zijn wegwerpwashandjes met water.
maak ik die dan en die leg ik bij de aankleedkussen neer, omdat ik nu ook vaker ze luier moet doen. Dus dat betekent dat ook genoeg daar moet liggen. En hij zit lekker te drinken. Ach ja, hè? Niels is weer werken, dus mama mag het weer alleen doen. Ik hoop dat ik genoeg kracht heb in mijn arm. Want ik heb gewoon het probleem wat ik altijd heb met vaccinaties. Gisteren was ik hartstikke moe. Niet dat je zegt van niet lekker, maar ik had zoiets van zo'n gevoel. En vandaag gaat het eigenlijk wel beter wat dat betreft. Alleen, ik heb altijd slijmvliesontstekingen. En dat is een soort van chronisch-achtig iets. Ja. En dat is niet erg, maar door die spuit heeft hij weer een beetje aanzet gekregen tot. Dus hij zit er weer. Het is weer een beetje pijnlijk. En dan moet ik Jordi verschonen. Dus wish me luck today. Oh, mensen. We hadden nog een hokker bij die bank. Ik zeg tegen Niels, zullen we die naar beneden halen? Want die stond op Jordi's kamer. En dan de box draaien, zodat de kindjes iets meer ruimte hebben. Ik zeg van, nou hebben we alles aan de kant gehad, opgeruimd en kindproef zover gemaakt. Er zullen echt nog wat dingetjes zijn waar ik vergeten ben hoor. Maar ja, voor nu is het kindproef. En dan kunnen de kindjes een beetje rondkruipen hier. Joep! En dan kunnen ze zelf kiezen of ze in de box willen of bij mama op de bank willen. En dan kunnen ze lekker gewoon spelen. Ik ga heel even 5 minuten zitten. Ik heb net even een marathon gedaan om even was aan te zetten en eventjes op te ruimen nog. Ik moet eigenlijk nog even de vaatwasser doen. En natuurlijk wassen ze doorvouwen. Wat doet die? Joef, klaar nou. Laat kindje spelen. Joef, die zit daar nou. Wat nee? Ga ermee gooien. Nee. Oké. Dat is beloofd, hè? Niet mee gooien, hè? Ik heb de blokken erbij gepakt en dan is hij lekker aan het spelen. Jordi is ook lekker aan het spelen. Hij wilde ook geen kleding aan, dus dat doen we dadelijk wel. Niet in de mond. Ik zie je. Goed zo, en Joef die doet toezicht houden. Nee Joef. Liam, dit is niet voor Joefje hè? Nee. Niet in de mond. Uit de mond. Kun je blokjes mee bouwen? Ik heb fruitje voor de jongens gemaakt. Er zit meloen in, aardbeien, perzik of in ieder geval zoiets, een appeltje. Liam heeft er ook. Maar dan ook met druifjes. En een koekje. En Brinta zit er bij Jordi natuurlijk in. En Liam krijgt ook een stukje koek. En Jordi krijgt geen druifjes omdat er schil aan zit. En Jordi, die gaat nu lekker eten. Zo.
Sammy die ligt even hier, heeft net zijn flesje op. Ja? Ja, lekker flesje op gehad, hè? Ja, loge Bikki. En Liam en Jordi zijn nu een boterhammetje aan het eten. Lekker boterham! En daarna is de kwestie van een flesje erin en naar bed. De kindjes die liggen lekker te slapen. Ja, volgens mij slaapt Jordi nog niet. Maar ja, de rest ligt volgens mij wel al te pitten. Nu ga ik heel eventjes eten en dan ga ik eventjes kijken of ik was kan gaan vouwen. Want ik heb een berg was liggen. Ik heb vorige week niet veel was gevouwen. Ik heb meer een deel gewassen. En dat was het. Dus ik heb genoeg was liggen. En het bedje van Sam staat ook al op. Die heeft Niels gisteren opgezet. Dus die moet ik ook nog opmaken en doen. Zo ga ik ook mee aan de slag. En ja, dan worden ze echt wel weer bakken rond die tijd. Sam wil rond 2:30 echt wel weer zijn fles. En dan is de rest ook weer wakker. En als het goed is, komt vandaag mijn mat binnen. Mijn grote mat. Mijn mat is binnen. Ik heb hem gelijk maar even neergelegd. Ik moet hem straks nog wel eventjes verleggen met Niels. Ik heb die kracht niet in mijn arm nu. Dus, want dan moet ik van alles optillen en dat lukt even niet. Maar mijn mat is binnen. Dit is mijn mat. Hij moet nog iets verder onder, hij moet nog iets onder de bank. En ja. Hij moet in ieder geval nog even goed komen te liggen. Maar voor nu ligt hij even zo. Niels doet daar straks even mee helpen. Maar dit is dus mijn mat. En ik had zo'n anti-slip ding eronder erbij gedaan. Maar ja, die moet ik dus ook nog beter neerleggen. Maar daar moet Niels echt mee helpen. En ik heb 4 van deze besteld. En die komen op de muur. 2 en 2. Er komt 2 komen daar en 2 komen hier. En dan vind ik het eigenlijk wel een heel eind af. Ja, er moet nog onder het kozijn van het raam moet nog gestuukt worden. En er moet nog eventjes een vensterbankje op. Hier hebben we al een vensterbank. Niels moet die alleen nog eventjes afkitten. Ja. Maar het is in principe zo goed als af in de woonkamer / keuken. Op die dingetjes na. Ja. Ik ben een blije mama. Ik heb ook een hele andere puzzelmat nu. Is helemaal weer nieuw. Lekker schoon. Alles lekker clean. De mat of de bank moet ik nog even een keer goed afstomen. En als ik dat gedaan heb, dan is die ook weer goed. Sammetje wil steeds meer zitten. Dus ik heb dit ding maar weer van bovenaf gepakt. En hij vindt het nog leuk ook. Dus dan gaan we gewoon elke dag eventjes oefenen. Hè? Gewoon elke dag even oefenen. We beginnen met een paar minuutjes. En dan breiden we er steeds beter uit. Hè? Ja. Ja, en dan kun je ook op tafel erbij komen zitten. Ja. Hij vindt het tof. Ja. Ga je doen. Hallo. Nee, die is niet van Liam. Daar mag je wel aan komen. Ja. En dan besef even, hij staat nu gewoon los, hè? Hij staat nu grotendeels los. Nee, is niet om op te eten. Je hebt een koekje in je hand om op te eten. Goed zo. Hij hangt nu wel zo nu en dan tegen de ding aan. Tegen dat. Maar hij staat over het algemeen de hele tijd al los. Trouwens, ze zijn wakker. Kijk, daar staat de acrobaat. Jordi, op je kont zitten. Papa is thuis. En hij heeft mijn rekjes opgehangen. Oh yes. Echt wel, heeft hij wel gedaan. Wel, heeft papa wel gedaan. Papa is toch stoer en sterk? Daarom doet papa dat toch?
Omdat papa stoer en sterk is. En nu is papa aan het plamuren. Wat? Op verzoek van mama. Op verzoek van mama. Ja, jij wordt het echt dicht geplamuurd. Ja, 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 ik wil wat dicht geplamuurd hebben. Joef. Ondertussen is de hond vervelend. Oh. Waar is John Williams? Ben je John Williams? Ik wil gewoon laten zien dat je aan plamuren bent. Het ledikantje is weg. Net is iemand hem opkomen halen. Want die had een pasgeboren kindje. En ik had hem op marktplaats gezet. En op een speciale site voor mensen die niet zoveel hebben. En die hadden net een pasgeboren babytje. En het kindje had gewoon een beetje langs het papa-mama's bed nodig. Dus Sam die slaapt nou op dit moment niet meer bij ons in de kamer. Ik zal even gauw laten zien waar dat hij dan wel gaat slapen. Hij gaat daar slapen. Hier slaapt Jordi. En daar slaapt kleine Sam dadelijk. Hij gaat zo lekker naar bedje toe. Eerst nog even deze was opvouwen. En dan kan ik mijn bed opmaken. En dan kan ik lekker naar bed. Daar liggen we dan, zonder kind. Hij is weg. Hij slaapt bij zijn grote broer. Ze zijn nou roommates. Het regent. We gaan deze ups en downs afsluiten. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende.